Nieuwmond Suriname wil meer aandacht besteden aan het economische landschap van de gemeenschap, in het bijzonder van de ondernemers in het Paamaka-gebied. Op de eerste lokale gemeenschap leveranciersnetwerkdag gisteravond voor ondernemers die diensten leveren aan de maatschappij, is er dieper inzicht verschaft in het beleid dat Nieuwmond Suriname hanteert voor het succesvol zaken doen. Vooral de lokale inkoop is belangrijk, zei de directeur van externe betrekkingen, Shirley Soma-Sumter. Lokale bedrijven zijn de ruggengraat van onze gemeenschap. En Nieuwmond erkent de cruciale rol die ze spelen bij het bevorderen van economische groei. We hebben lokale bedrijven nodig om economische groei te garanderen. En die 20 Pamaka bedrijven die onze dienstverleners zijn, hebben ongeveer 100 duurzame banen gecreëerd. En dat is iets wat we zeker niet uit het oog moeten verliezen. Alida Pengel, manager bedrijfsintegriteit en naleving Nieuwmond, wees erop dat de geldende regels op internationaal gebied belangrijk zijn bij de nastreving en bedrijfsvoering voor elke ondernemer. Ook zei Pengel om rekening te houden met de internationaal geldende procedures die voor elke ondernemer in het gebied gelden. Nieuwmond, nanga ala, smasa into business nanga Nieuwmond, moest horen naar verschillende soorten wetten. En dus is een wet voor Sernang, nu moet naar een Amerikaans bedrijf, dat moet zelf allemaal. En alle de wet draaien naar door onze andere wet, maar nu moet horen naar de wet dat die. Dus los van wet voor Sernang, de wet voor Amerika, Foreign Corrupt Practices Act, dat na zo'n anticorruptiewet voor Amerika, voor Engeland, voor Frankrijk, voor Canada en voor Australië. Dus alle principes, nu moet je opereren, nu moet je coöperatie. De verschaffing van essentiële informatie over diverse financiële diensten, waaronder leningen, kredieten en adviezen, verzorgd door gevestigde instellingen, is voor Nieuwmond belangrijk. Aan het eind van de bijeenkomst werden de genodigden in de gelegenheid gesteld om te netwerken met overige ondernemers.